Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs in het kwart. Goedemiddag. Er zijn hier honderden slachtoffers behandeld in de Frieske ziekenhuizen. In de meeste gevallen gaat het om botbreuken en dan met name brutse polsen. De ziekenhuizen kennen het kwalijk aan en hebben extra personeel inschakelen. Een van de slachtoffers was oud-hutfietser Gert Jacobs, die het, mij oren bekende Nederlanders, joert de Alversterrentocht aan het rieden wie. Bij Koudem kwam het mis. Ik trapte met de rechtervoet in een scheur, wilde mij corrigeren. Ging niet meer. Ik maakte zo'n pirouette, draaide helemaal rond. Trapte met mijn linkerpoot in een sneeuwrand. Ja, die bleef natuurlijk staan en in één keer omdraaien, krak, boem. En toen was het gebeurd. Friesland is joerd oerstreemd, maar 10.000 reetrieders. Nevens de politie is alles ordentelijk verroen. De ijsdrokte begon van de morgen al betiet. Ik was hier om 7 uur heen, bij de Zwette in Ljouwert. In het Tjuster beginnen honderden reetrieders aan een tocht door Friesland. Ik ben de Bonkeveert, is het smoordrok. Auto's die aan de de Lietse wielen, aan de randen van de dik parkeert. Gewoon hinderen erbij, de helptjensten, en krijgen daarom een boete. Verder zijn er nevens de politie geen grote probleem door de drokte West. Voor het eerst stond Jontje Salm Jonte gezien de Ljouwte Prinsentuin, de kwarte baanwedstrijd voor Frali om de gouden bal verrieden. De wedstrijd werd in 1840 al eens organiseren. Doe nog mij 130 vrouwen. Nou strijd in het skaat van de oude hou op de baan in de Prinsentuin 21 vrouwen van 16 jaar oud om de gouden bal. De nieuwe Leeuwarder IJsclub organiseert de klassieker onder de kwarte baanwedstrijden. Want er was vroeger een café hier, dat heette de Gouden Bal. En wij denken dat daaruit een beetje is ontstaan, maar heel duidelijk is het niet. En daarna zijn er een stuk of 6 keer een wedstrijd geweest. Dus niet zoveel. Het is Jan-Nine Smit van het JRVN die uiteindelijk ervan teruggeeft met de gouden bal. Komende man die weer in Friesland de gemaal ontzetten. Reetrieden wordt dan tegen gevaarlijk. Man die te moon bepalen wetenschap, provincie en het ijsboen. Hokkergemaal krijgt ontzetten worden. Dat zal niet elke dag een wijs opplakken dat het taai waar voor wetterolers zwarget. Rieden is dan levensgevaarlijk omdat er romte komt tussen het ijs en het wetter. Het probleem is wel dat een groot van de gemaal beverzen is. Die moet eerst ijsvrij maken worden. Maar een lofballon bij de Alversterendel. Die ludieke actie door de broeren Kooistra van de Jouwerjoert. Zien een plan al 15 jaar en maar het waar van Joert wordt dan eindelijk uitvierd worden. De start wie van Montbetiet in Ljouwert. Bij alle Alversterendel giet de eenpersoonsballon kwart de loft in om daarna met de auto naar de volgende locatie gebracht te worden. De Elfstedentocht is op een heleboel manieren bedwongen, maar dan nooit per luchtballon. En ja, wij zijn een Fries bedrijf, Fries ballonvaartbedrijf en we zijn ja, de muttig in de eerste wijze. De broeren denken hier om 6 uur in Ljouwert op een Bonkeveert om te komen. Sportclub Cambuur het juster maar een leaguespielertje in Almere City. De maakt haar zelfs eens te kwart, want er winnen genoeg kansen op meer. Cambuur wacht nog altijd op de eerste oorwinning van 2012. De Ljouwters spelen een goede wedstrijd in Almere, maar komen na een liedje jaloeren vol op achterstaan. Kees Toet claimt de goal, maar Leon Heese kopt de bal ongelukkig in de eigen goal. Voor het Noordskof docht Cambuur wat waarom. Mooie combinatie tussen Van der Heijden en De Leeuw. En die laatste shit goed binnen. 1-1. Maar daarna verliet Cambuur trot te drukken. Er komen geweldige kansen en de beste is voor Melvin De Leeuw. Maar hij zocht zijn strafskop keert worden terug Erwin Friebel. Cambuur moet genoeg nemen maar een punt. En dit beeld is tekenend. De Leeuw, die het even later wisselen wordt, baalt als een stekker. Ja, ik was echt kwaad. Ik was niet kwaad op de wissel, maar ik was gewoon echt kwaad om mezelf. Ja, wat heeft nu geen nut meer. Ik bedoel, ja, ik zit er nog steeds terug te denken van hoe dat kan. Maar ja, mis is mis. Het waren dan dat besluit. Joen en vannacht vriest het nog 1 keer matig, een graad 8. Er ziet een matige zuidwestenwind. Morgen eerst bewolkt en lichte ontmatige sneeuw. Later kleurt het op en de temperatuur komt op maximaal 2 graden boven 0. De noordwestenwind is zwak ontmatig. Morgen en morgennacht mist en gladens. En via de fruitsjoch, maandag is het droeg en de dagen daarna rein en 6 graden boven 0. En dat is via deze joert. Daar kan je naar heer en ik meld me maar meer Friesnijs als ze om 6 uur.